Maak snel en gemakkelijk flashcards voor een training. Of om bijvoorbeeld een taal beter te leren. Ga naar learningactivities.edu.cloud.microsoft/create en vul de leerinhoud in. Voeg hier eventueel nog een bijlage aan toe. Kies de taal, flashcard typen en kies eventueel voor het toevoegen van een hint. Laat Copilot jouw flashcards genereren. Na het genereren krijg je jouw flashcards. Pas eventueel de flashcards aan en zodra je klaar bent, druk je op de play-knop om te beginnen met oefenen.